Hallo allemaal, ik ben Amber en vandaag ben ik in Oostende. Het is misschien een beetje raar, maar ik heb een afspraakje met een standbeeld. Komen jullie mee? Ik ben Monika van der Ree. En ik ben Amber Houtzager. En wij zijn Levend Standbeeld. Hoe is het tot stand gekomen dat jullie als Levend Standbeeld presenteren? Dat is begonnen eigenlijk met Amber. Die ging als hobby een keertje uittesten of ze dat leuk vond. Ze houdt heel veel van theater, dus Levend Standbeeld is ook een beetje theater. En ze vond het zo leuk dat ze het wou blijven doen. En toen zijn we het eigenlijk samen gaan doen. Wat wordt de prijs en die jullie gewonnen hebben? Het is een prijs van €500 en deze bekers. En natuurlijk gewoon de eer, want het is super cool als je wereldkampioen bent. En zijn jullie er blij mee? Super blij. Ja, nee, het is echt heel erg leuk natuurlijk als de jury, maar ook de mensen in het vak je waarderen en je mooi vinden en goed vinden. En dan hebben we 2 prijzen, ook nog de publieksprijs. Dus de mensen, het publiek, die hebben ook nog op ons gestemd. Dus eigenlijk super blij. Hebben jullie al meer dan een prijs gewonnen? We hebben dit jaar, want ieder jaar maak je een nieuw standbeeld. En we hebben met dit beeld uit hetzelfde hout gesneden dus eigenlijk best wel veel prijzen gewonnen op de festivals. Ja, het ging heel goed. Maken jullie alle spullen echt helemaal zelf? Ja, en soms moet je natuurlijk wel je kleren zelf kopen, maar we maken ze wel met verf. En we hebben ook rokken waar we deurtjes in plakken en die maken we ook zelf. Dus ja. Hoe verloopt zo'n wedstrijd wel eens? Nou, daar gaat best wel heel veel werk in zitten. Allereerst is een wedstrijd altijd ver weg, dus we moeten ver reizen vaak. Dit keer was het dus in Arnhem. Als we daar aankomen, dan moeten we eigenlijk beginnen met opbouwen. Dat is best wel veel werk. We hebben een sokkel en een boompje en allerlei materialen. Die moeten we eerst klaarzetten. Dan gaan we naar de kleedkamer, gaan we sminken. Wij zijn met z'n tweeën samen 3 uur ongeveer bezig, want onze schmink is heel veel werk met lijntjes, al die nerfjes van hout. Dan ons haar, dan moeten kostuums aan, de pruik op. Moeten we naar de sokkel. En dan gaan we pas echt beginnen. En dan staan we ongeveer 4 keer 40 minuten en telkens zit er dan 20 minuten pauze om je even wat te drinken. En zo gaat het dan. En dan is de prijsuitreiking. Amber en Monika zijn zo te zien super blij met de gewonnen prijs. En wat vond jij ervan? Ja, ik vond het super leuk. Tot ziens!